Ik ben Gerlof Bouma, geboren op Curaçao. Mijn ouders zijn hier gekomen in lange tijd terug. Mijn vader in 1933 en mijn moeder in 1930. En zij zijn getrouwd in 1950. En ik ben de middelste van 3. Mijn broer Menno en mijn zus Sjouk. Deze schilderijen zijn gemaakt door mijn moeder, Betty Smit, getrouwd met Jan Bouma. Zij heeft op Curaçao gewoond vanaf de jaren 39 en ze is gaan schilderen na het overlijden van mijn vader. Dit eerste schilderij van de Tafelberg, dat maakte ze denk ik een jaar of 8 geleden. De Tafelberg is eigenlijk gebruikt als opvulling, want het ging om mij. Maar desondanks leuk en een leuke ingang om mee te mogen doen met deze expositie. Dit andere schilderij is van, ik denk dat het mijn moeders werk wel ook kenmerkt. Dat ze in staat is om het bewegende water niet bewegend vast te leggen. En eigenlijk is dit misschien ook wel een symbool voor het begin van de Tafelberg. Niet dan van het gesteente wat eronder zit, maar wel van het fosfaat wat er gewonnen is. De Lugano, wat in wezen vogelpoep is. En ik denk dat daar miljoenen vogels hebben gepoept. Dus ik ben blij dat dit schilderij ook mag hangen. Wat heb ik met de Tafelberg? Eigenlijk gaat het niet om mij, maar om mijn hele familie. Mijn opa heeft wacht gelopen op de Tafelberg. Mijn vader ook. Mijn vader heeft gewoond in Brakput. Abouw, met zicht op de Tafelberg. Hij heeft daar een zeilboot gehad, een Bonaireaanse zeilboot. We hebben daar veel gevist. Dus het zicht op de Tafelberg was altijd daar. Ik hou van stenen. Ik heb mijn leven lang stenen verzameld en ik beeldhouw. En ik beeldhouw eigenlijk alleen met de stenen van de Tafelberg. Dus ik kom daar regelmatig. Ik vind het een fantastische plek. Hele bijzondere energie. Ik hou van de Tafelberg, ja.